ik ben Bas. Wie zijn jullie? Ik ben Nancy. Nancy en Angelique. Nu komen mensen hier ook dingen brengen, denk ik. Hè? Ja. Kwamen ze nou een paard afleveren? Nee. Was dat maar waar? Ze kwamen wat spulletjes halen omdat ze iets gekocht hebben hier. Ah, oké. Jullie nemen geen paarden in. Als iemand een paard kwijt wil, dan... Nou, Nee. ik zal hem wel graag wel. Ja, en ik ook. Ja, Maar ik heb er geen plaats. tijd voor. Oh, oké. Dan zetten we daar weer mee. Ja. Hey, wat wij ons afvroegen, want we Ja. reden hier net langs. Ja. Ja. En toen zei cameraman Rudy, die zei... Oké. Hoe zit dat nou bij een kringloop in de huidige tijd? Want iedereen is aan het opruimen. Ja, Komt er niet ontzettend veel spul bij jullie binnen? jawel. Ja. Heel veel. Heel veel. En overbodig eigenlijk. Hallo. Oh. Ja, oh. Oh. Sorry. Nou, dat gaat Angelique. Ja, ik kan ook wel met u even... Oh, er komen nog mensen wat spullen brengen of halen meestal. Maar is het nu extra druk? Ja, als het nou mooi weer is, komen de meeste mensen allemaal hier. Maar ja, met de corona, iedereen is aan het opruimen. Ja, maar dat wordt best wel druk. Ja, Ja. dus voor jullie is het goede handel. Ja. We hebben het wel nodig. Dus nee, alle mensen zijn hartelijk welkom altijd. Zelfs mensen uit Duitsland. Duitsland, Polen, bijna alle landen komen hier. Ja, Ja. dat merk je dus ook, want daar liep net een Duitse mevrouw naar binnen. Ja. Die dragen allemaal mondkapjes, hè? Nee, niet alle mensen. Niet? Nee. Nee, ik bedoel Duitsers. Ja, sommige Duitsers wel en sommige weer niet. Nancy, Ja. hoe kom jij hier terecht? Nou, ik werk officieel bij de Intos. En Wat is dat? sociale werkplaats in Heijen. Oké. Mijn man werkt ook hier, maar die is, hoe noem je dat? Huizen. Die is van verhuizen. Wij doen ook mensen oververhuizen van hieruit. Oh, jouw man is nu iemand aan het verhuizen? Ja, Ja. Met de baas en de bazin. Dat Aan was het dat leger. andere klusje, Ja. Ja. wat jij zei. En ze doen mensen oververhuizen van het ene pand naar het andere pand. We doen huizen ontruimen. Ja, Alles compleet. alles eigenlijk. compleet. Alles wat erop en eigenlijk eraan. met huizen te maken heeft, met verhuizingen, met... Ja. En jullie is dat een soort van, moet ik dat zeggen, is dat ook een soort van hulpverlening? Mensen verhuizen? Of is dat ja. bedoeld om geld mee te verdienen? Ja, nee. Ja en nee. We kunnen Allebei. niet... Ja, een beetje geld verdienen en een beetje door de mensen te helpen. ja. Hè, want als iemand wil verhuizen of moet verhuizen en die heeft bijvoorbeeld geen aanhangwagen of een Ja. een vrachtautootje of een busje, dan En huren ze ook die gelijk mee. mensen als iemand overlijdt of zo, of ja, sorry dat ik het moet zeggen, maar dan gaan we die huizen ook ontruimen en dan gaan spullen gaan ze nakijken. Wat wij kunnen gebruiken nemen ze daar mee en dan wordt hij hier weer verkocht. En dus jij komt ook wel eens in huizen waar net Ik iemand... niet. Jij niet? Nee, wij niet. Jullie niet? De mannen. De mannen. Oh, de mannen. Ja. Zakelijk. We zijn hier met 3 vrouwen Ja. en stukken, kijk, stukken 5 mannen, hè, 6. Ja. Ja. Hey, en normaal gesproken zit jij bij de sociale werkplaats Ja. in Heijen. Ja. Maar vanwege de omstandigheden is daar nu... Nee, er is gewoon het werk, maar we zijn nu dicht, 2 dagen. Als ik vrij ben, dan ben ik hier. Ja, Ja, ik Dus- doe nog vrijwilligerswerk hier. dus zelfs als je vrij bent, Nancy, Ja, dan ga je nog werken. ik vind het heel leuk om te doen. En ik heb een leuke collega's, dus ja. Zoals Angelique. Ja, Ja, en we zijn van de straat af, hè. ja. Precies. Dat willen we niet hebben, hè? dat jullie over de straat zwerven. Ja, nee. Er gebeuren alleen maar... Tegen. Dus Nancy, jij normaal gesproken sociale werkplaats Heijen. Angelique, hoe kom jij hier terecht bij... Want hoe noemen we het eigenlijk? De goederenbank? De goederenbank. Hoe kom jij hier terecht? Ja, dat is al heel lang geleden. Dus dat is meer dan 5 jaar geleden. Nou, wij ook. Ook vrijwillig, hè. Dus jij hoort hier ongeveer bij het meubilair. Ja, Alleen kunnen ze jou niet meenemen. nee. En En het meubilair weer wel. wel. En Ja. kleding, hè? En We ja, hebben van alles. We hebben kleding, kleding, toiletmat, fietsen, kinderspeelgoed, eigenlijk schoenen, alles. decoraties, huishoudelijke apparatuur. Spullen. En jullie hebben ook een route
Of is het normaal gesproken ook daar naar binnen? Normaal gingen we daar naar binnen Ja, en in en normaal, uit. ja, normaal is het altijd deze kant, maar om omstandigheden. Met Ja. corona moeten we, Een de beetje klanten kunnen daar naar rekening binnen houden. Ja. en daar eruit. Nou, ik had gehoord, nou ja, het is uitgebreid in het nieuws geweest dat het slecht ging met de Efteling. Ja. Maar de Efteling is echt in de uitverkopen, hè? Ja. Ja. Dus, Maar is dat nou is dat een pronkstuk? Ja, volgens mij wel. Ja. Van de laaf. De laaf van de komt, Efteling, denk ik. Ja, ze hebben zo'n heel gedeelte van de Efteling is het land van Laaf, of hoe heet het? Ja, dat klopt, ja. Maar zijn dat dingen die meestal snel weer weg zijn ook? Ja. Ja. De meeste spullen die we nou krijgen binnen, als we die neerzetten, wordt er gelijk weer verkocht. Dus we krijgen constant spullen binnen en dan zetten we dat neer en dan is het weer gelijk verkocht. Ja, want voordat jij naar binnen rende, Angelique, het is nu extra druk vanwege dus iedereen is aan het opruimen thuis. Iedereen gaat opruimen, iedereen zit in de tuin, iedereen zit overal en nergens. Weigeren jullie ook wel eens spullen? Ja, Ja. ja. Net hebben we dat ook moeten doen. Als er Stoel een met- beschadiging is of zo, of donker-eiken spullen nemen we niet meer aan. Aan de vlekken en zetten, ja, dan En kapotte spullen nemen we niet meer aan. krijgen we het niet meer verkocht. Het is hier geen stort. Nee. Zo is het. En soms wordt hier ook wel eens spullen gedumpt en dan denken we bij ons eigenlijk van jongens, Komen er 's morgens achter. ja. En En dat je gaan ze naar soms de hier zee- komt en dat mensen spullen op de stoep Ja, zetten. niet hier. Serieus? Ja, aan de eigenlijk wel. zijkant. Ja, Oh, aan de deze zijkant. zijkant, want hier staat de camera. Oh, En aan de zijkant hebben ze dat niet. oh ja, Dus daar. Ja, dan, ja. En daar Ja, en en binnen daar? hebben we ja, camera's, dan achter krijg je hebben we dat camera's. verder. Zijn we nu live op tv Ja. in Bergen? Ja. Ja? Oh, nou. Doen we zwaaien even. Ja, de baas kan ons zien wat we nou aan het doen zijn, dus die kan dadelijk bellen. Denk ik. Ja. Oh, serieus? Oh, die kan dus nu op zijn Jij hebt een telefoontje. speciale cameraatje. Op zijn telefoon kan hij kijken waar wij aan het doen zijn. Of Op de- wij werken. Om te zien of jullie wel aan het We werk- werken niet hier buiten in de zon zetten met ons afhouden. Is die brommer ook te koop? Nee, niet van haar man. De spulletjes Oh, jouw- die kan nemen, alleen deze dan. Jouw man, Nee, vriend. vriend, Ja, vriend. jouw vriend Ja. werkt hier ook? Ja, heel af en toe. Heel af en toe. Met mijne wel. Mijn is Ah, vrachtwagenchauffeur. Hier. Ja, die doet spullen halen en brengen. Bij mensen. En ontruimen, van alles doet hij. Was, Jouw man? Ja. Ja. En de mijne is een ex. Dus ex-vriend. Het is een ex-vriend. Ja. Oh ja. Daar heb je ook niks meer mee? Nee. Oké. Oh nee, dat dacht ik ook. Dus je Ja. bent nu, op het moment ben je single? Ja. Oké. Nee, voor de duidelijkheid. Ja. Ja, Anders krijgen we daar een keer problemen met de gemeente daar. Nee, als er dadelijk mensen gaan bellen, dan weet ik in elk geval dat ik ze door kan verwijzen naar Ja, jou. is goed. Hè? Ja, is goed. Ja. Hey, maar ruim 5 jaar Ja. zit jij hier nu. Ja. Maar hier zat eerst iets anders toch? Eerst anders, ja. Oh, dat toen nog weer. gordijnen en Gordijnen, ja. Ja, en carnavalsdingen had Ja, u ook. ook. ja. Henk, nog wat hè? Ja. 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 Oh, Zijn we ook wel eens binnen geweest. oh, u hoeft niks te Oké. Oh, dat ik misschien wel ook. Hey, maar hebben jullie nou ook wel eens last van mensen die losse handjes hebben? In de zin van, Ja. Ja. zelfs in een zelfs in een Zelfs in de kringloopwinkel, kringloop. Zelfs gaan ze in de pashokjes en dan doen ze 5 BH's over elkaar aantrekken. BH's Of, Eerst komen ze met niks en dan hebben ze in één keer zo'n kast. en Cup D. Ja. Die komen met Cup 0 binnen en Ja, gaan met ja, een Cup D. Cup D naar huis. Ik heb ook wel eens meegemaakt, ik had een hele mooi beeldje staan. We draaien ons eigen om, 2 minuten later was hij weg. En we weten niet waar hij is. Zie je waarschijnlijk ook niet meer terug. Nee, Nee. En ze hebben hier ook spaarpot gejat met met geld erin. geld erin. Onze spaarpot. We hebben een varkensspaarpot Ja. daar staan. En daar doen ze wat kleingeld in. Voor de, Ja, ja, voor de goede doel, voor onszelf. Dat we iets leuks kunnen doen. Jullie zijn namelijk ook een goed doel. Ja. Ja. We zijn altijd klaar voor mensen. En zelfs die wordt gejat. Ja. Ja. Ja, ik ben een beetje druk. Ik heb ja, ADHD, maar Het gaat En nog ik- rustig hoor. ja. Je zit nog niet te stuteren zo. Kijk eens daar dan.
Oh, dat is, oh ja. Ja. Ja, als het mooi weer is, hè, dan Ja, komt dat soort, dan komen Kom dat... bij op televisie. komt dat soort spul nou. Ja. Wanneer je op tv komt, Kom bij op televisie. mag dat? Ja, natuurlijk. Ja? Ja, het is wel fijn voor de mensen, dan weten ze waar we zitten en wat we doen. Jij snapt het. Ja. Ja. Want heel veel mensen gaan dit zien Ja. en die weten dan waar het is, wat het is en dat hier leuke mensen werken. Ja. Zoals jij het zegt, altijd voor mensen klaarstaan. Ja. En ook vriendelijk zijn naar klanten. Altijd Ja. met een glimlach. Ja. Ik lach altijd. Echt waar? Ja. Ik ben altijd aan het lachen. Hè. Ja, Ja. soms. Ja, ligt eraan als het heel druk is geweest. En dan, ja, dan krijg ik een, noem je dat? Blackout. Blackout. Dan krijg je even een blackout. Te veel prikkels. Ja, Ja, te veel prikkels. Ja. Ja, dat is als je ADHD hebt, zo, hè? Ja. Dan Maar ik heb geleerd hoe ik ermee om moet gaan. vertel, wat doe je dan? Ja, ik heb medicijnen ervoor, dus En dan gaat ze even in een stil hoekje zetten. ja. Of mijn haar naar buiten en dan Of gaan we even even een sigaretje roken. Ja, Niet de oplossing, maar ja. Dan wel. en dan gaan we samen een rustig plekje opzoeken en dan gaan we samen over En dan praten. komt het allemaal goed. Dus jullie staan ook voor elkaar klaar? Ja. Ja, natuurlijk. Ook privé. Op privé. We hebben ook veel contact met elkaar. Jongens, volgens mij hebben jullie het gewoon echt super gezellig hier. Heel gezellig. En we hebben gezellige collega's allemaal. En als er nog vrijwilligers willen, Ja, we zijn grijp op de zoek naar kans, kom vrijwilligers. langs. Vrijwilligers zijn altijd welkom Ja, hier? heel Oké. graag. En je komt in een warm bad terecht hier? Ja. Hier een kom je in een warm warm bad bad terecht. In een lekker nestje? Ja, heel lekker naast je.